We zijn hier nu op het Hegeijn in Akrum. Dit is wat wij nemen, wat ze destijds ook nemen, de Big Store. Zoals Siegel en Cooper, Frank Cooper uit Akrum, hoe die dat bouwt had. Dit is eigenlijk een warenhuis en weer in 1900 het grootste van de wereld. The largest store in the world, zeiden ze in hun reclame. Dat is een prachtig gebouw, nog steeds in functie. En dat is de reden dat wij zeggen, wij willen die man ook wel eren, maar wij willen zien leren dat wij een dorp binnen van cultuur. Dat wij een dorp binnen waar muziek maken wordt, waar zongen wordt, waar dansen wordt. Dus en dat wij creatieve mensen vinden. Ja. Wij zijn een grootste dat deze man dat een inwoner van u is. En dat er dit dieren had. En dat er dus zo'n mooie gebouwskom had. Dat is zeker. En de familie Cooper, die zei van, we are proud and we are humble. Ook nederig. Omdat Akrum dit docht. Want er komen Cooper nazaten hier, komen dus om het te bezien. Hier zijn we dus in de store. Die store die hier alweer die we bouwt op pilaren. Met een nieuwe bouwwijze. Die matchen we helemaal mee om indruk te krijgen hoe die store eruit ziet. En dan zie je hem hier dus pilaren staan. En daar hebben we er tientallen vanuit een drukkerij. Daar zitten papierrollen van hier, die weer een oer. Die hebben we hier met vrachten hebben we hierheen gebracht. Verstevigen. En dat is dus met marmer plaksel hebben ze dat maken. Nou, het liep het net echt. Dit is dus het begin van de fontein. Dus hier komt water in, hier spuit je aan de fontein omheen en hier komt in het midden die statue. Daar komen al je lampjes aan, die zijn echte replica's zoals dat daar ook maken wordt. Dat zijn die dingen hier om die pilaren heen. En vannacht zien ze dit marmer schilderen. Op stritten gebeuren natuurlijk van allerlei dingen. En we hebben ook mensen in Akrum die willen waarzeggen. Waarzegster. Dus dit wordt het huisje van de waarzegster. En het nieuwsgierig is dat al die echte Amerikaanse dingen, daar kun je alleen nog maar van genieten als betelst in dollars. Frank Cooper dollars. Hij heeft speciale dollars. En die kun je keep je €1, $1. En daar kun je dus bijvoorbeeld ook de waarzeg-act mee doen. We zijn hier op het Hegeijn. En dit is eigenlijk 18th Street. Maar als je hier aan zijn rinst, dan had je toch de indruk, ik ren in de street in New York. Want het is hier hartstikke druk. Ben je al wel eens in New York West? Nee, naar Noordwest, maar ik moet er eigenlijk nog wel heen, want ik wil dit gebouw nog een keer echt in het echt zien. Teerwerk, kachels, elektrische apparaten, fietsen, aardewerk, kruidenierswagen, timmer en metselgereedschap, keramiek, ijzerwaren, kunstwerken. Het assortiment van Kuipers megawarenhuis in New York was eindeloos. De tandartswierder, de arts, alles zit erin. Het is onvoorstelbaar. IKEA was er niks bij. Wie verder? Zie je, dit is misschien ook nog wel aardig. Dit wordt een kiosk. Dit is nou nog een bushokje, maar dit wordt een krantenkiosk. En hier zie je al die pilaren, ja, die hebben natuurlijk ook weer van een bedrijf hier in Akrum. Want die bedrijven die werken fantastisch mee. Ons dan kent dit gewoon net, met machines. Dus hier komen die pilaren en dan komen alle kranten. Er wordt om het uur wordt er een krant uit Jan. En dat hele verhaal wordt hier dus maken. En dat is ook een geweldig project. Dus beide weekends moesten daar kiezen en of het nou morgens komt of middags. Geniet een paar uur van wat hier om die heen gebeurt. Er is constant verandering, er is altijd wat te doen. Dan kies je hier straks een Amerikaans terras, je krijgt Amerikaanse producten. En rinderen terug en geniet ervan. En zeggen, oh, zijn we hier toe. En dat zullen we prachtig vinden dat een hele grote mensen komen. En als de hele mensen dan in 2 uur hier blijven, dan hebben we heel veel mensen uit Friesland die in Nederland die hier komen.